We stappen oer op een oorwaartype, steeds maar een waarsomslag. Dat zal joen al te merken wezen, maar vooral in en na het komende weekend. In het weekend komen ze op storm en na het weekend niet komen ze op storm, maar dan ik nog eens komen ze op de sneeuw- en hagelbuien. Steeds maar de winterse buien. Maar laat ik beginnen met joen en vannacht. Joen, bewolking, wat rein of lichte rein en een hudde ontstormige wind uit het zuiden en het zuidwesten waai. Vannacht klaart het op, misschien eerst nog wat lichte rein, maar dan het droege waar en een hudde wind uit het westen waai. En de temperaturen, ik denk vannacht zo'n 6 tot 8 graden. Morgen dan heb ik het op een waartype met zinnen, met bewolking, met droeg waar zet het nou stiert. En dus een positieve dag. Ik wat temperatuur onbelangrijk, 9 tot 11 graden. En dat binnen best wel hege temperaturen voor deze tijd van het jaar. En de wind gaat weer om naar zuid-zuidwest en die zal matig ontkrachtig wezen. Dan valt het al hier nog wel wat aan. Toen is het betiden rein, flink wat rein. En toen is het een temperatuur om en bij de 10 graden heen. Dan terug naar Vreed. Dan hebben we een aantal buien of buikjes. Komt de zinnen nog even te vastkien. 9 graden. Dan is het stormig waar, maar dat kan ik zomaar storm worden. Maar betiden rein en een temperatuur om en bij de 8 graden heen. Nou, om en bij Sinterklaas gaan we oer op een waartype mooi winterse buien. Zet nou liek het. We met hem aan, maar weer even in het waarsjen.